27 jaar cel geëist tegen Syriër uit Capelle. Het is vrijdag 2 juli. Dit is Zeeland Nu. Man had belangrijke rol bij executie. Toegangscapaciteit evenementen verhoogd. En de Ark van Noach vindt een nieuwe bestemming. Goedenavond. Een celstraf van 27 jaar. Dat eist de officier van justitie tegen de Syrische terreurverdachte uit Capelle. Justitie verdenkt de man van oorlogsmisdrijven en deelname aan een terroristische organisatie. De verbazing was groot. Op 21 mei 2 jaar geleden, toen bleek dat de man in Capelle van zijn bed was gelicht. Gevlucht uit Syrië, vader van 7 kinderen en actief in de kerk en de voetbalclub. Een vriendelijke man. Maar volgens justitie is hij verantwoordelijk voor een oorlogsmisdrijf in zijn eigen land. De executie van een buiten gevecht gestelde Syrische militair. De wijze waarop verdachte dit delict heeft uitgevoerd is gewoonweg wreed geweest en hij had de leiding. De tweede aanklacht gaat over het leiding geven aan een terroristische organisatie, een filiaal van Al-Qaeda in Syrië. Dan moet er een straf opgelegd worden voor het leiderschap aan een terroristische organisatie. Er is sprake van samenloop, maar het moet wel verhoogd meewerken. Ik weeg dat mee en ik weeg ook mee de gisteren in werking getreden wet straffen en beschermen, waarbij het doel van de voorwaardelijke invrijstelling is gewijzigd en gemaximeerd tot 2 jaar. En alles overziend, geachte leden van de rechtbank, kom ik tot een strafmaat van 27 jaar. En de advocaat van de man heeft de rechtbank gevraagd om hem vrij te spreken. En ik praat erover verder met verslaggever Mark van Dam, die de zaak voor ons heeft gevolgd. Mark, 27 jaar of vrijspraak, het is nogal een groot verschil. Ja, het is een enorm verschil natuurlijk. Justitie zegt, we kunnen bewijzen dat deze man leiding heeft gegeven aan een terroristische organisatie. De advocaat van de man die zegt, nou, hij heeft misschien wel met die club samengewerkt, maar dat is nog iets heel anders dan de doelen van die club ook echt onderschrijven. Het stichten van een zuivere islamitische staat met de sharia als wetgeving. De man heeft volgens de advocaat alleen huis en haard verdedigd en dat is echt iets heel anders. Ja, en die executie dan? Ja, we hebben vanmorgen opnieuw het filmpje kunnen zien waarin de executie plaatsvindt. En dan zie je dat de kapellenaar echt de leiding neemt. Dat hij ook als eerste schiet. En dan komt het verhaal van de verdachte en de advocaat. Hij schiet mis. Het is een beroepsmilitair. Hij had raak kunnen schieten. Deed hij expres, zeggen ze. Want hij wilde de militair sparen om te kunnen ruilen tegen zijn broer die gevangen zat. Ja, wat denk je, houdt dit verhaal stand straks? Ik ga maar niet op de stoel van de rechter zitten, maar over 2 weken precies weten we of dat zo is. Want dan doet de rechtbank uitspraak. Mark van Dam, dankjewel. Even leek het erop dat door een gebrek aan testcapaciteit de eerste echte evenementen op de Bevelanden dit weekend het met minder bezoekers moesten doen. Mensen die naar het Puur Natuurfestival in Wolfertsdijk en het beach-event in Serenhoek wilden, kregen de afgelopen dagen namelijk te horen dat alle tijdvakken in de testlocatie in Goes bezet waren. Maar door snel ingrijpen van organisator Dries Dijkmans van het beach-event kan iedereen nu toch worden getest. Dijkmans, die vreesde dat zijn beachvolleybalfeest zou mislukken, nam contact op met Hestia, die het testen voor toegang organiseert. En de oplossing was simpel. Het ging een beetje over het praktische. Kan je schermpjes neerzetten, dan regelen wij mensen. Wij zijn vanochtend aan de slag gegaan. Er staan schermpjes en mensen die komen. Door de toename van de capaciteit is dit weekend in ieder geval gered. Tegelijkertijd is het een goede generale repetitie voor andere evenementen. De prikcentra van de GGD in Zeeland blijven langer open. Eerder wilde de GGD het merendeel van de centra in augustus al sluiten. Maar omdat de vraag naar vaccinaties hoog blijft en jongeren tussen de 12 en 18 ook kunnen worden gevaccineerd, wordt de sluiting uitgesteld. Wel verhuizen er een paar locaties naar een kleiner onderkomen. Daarnaast gaat de GGD met prikbussen op pad om arbeidsmigranten en plekken te bezoeken met een lage vaccinatiegraad. De provincie gaat volgende week in gesprek over de PFAS-vervuiling in de Westerschelde. Vorige maand werd bekend dat door lozingen in het Antwerpse havengebied de concentratie PFAS in de Westerschelde ver boven de norm ligt. PFAS is een verzamelnaam voor duizenden chemische stoffen die in onder meer teflon, waterafstotende kleding en blusschuim zitten. In de hoge concentraties zijn de stoffen mogelijk kankerverwekkend. Gedeputeerden van der Velde willen in het gesprek van betrokken instanties en Vlaamse bestuurders horen wat de risico's zijn voor Zeeland.
Een bijzonder gezicht in Terneuzen, want daar rijdt nu een auto rond die rijdt op luchtdruk. De bedrijfswagen van de gemeente produceert geen vieze uitlaatgassen en zorgt dus ook niet voor luchtvervuiling. Hoewel de techniek nog in de kinderschoenen staat, ziet de wethouder er toekomst in. U hoort gewoon een diesel aankomen, maar die diesel die draait dus op lucht. Wij zien het als gemeente als een kans om ons wagenpark te verbeteren, te moderniseren, maar zeker ook schoner te maken. De auto is voorlopig nog niet te spotten in het straatbeeld, want hij moet nog worden goedgekeurd door de Rijksdienst voor het Wegverkeer. En van het rietenmandje van Mozes tot het imposante bed van Salomo. In de Ark van Noach, die vanaf vandaag in Vlissingen ligt, worden de verhalen uit de Bijbel verteld. Het punt is als je zeg maar iets van de Bijbel af wil weten, maar niet naar de kerk wil, omdat je denkt, ja de groeten. Hier kan je eigenlijk door de verhalen heen lopen. En dat betekent dus dat christelijke mensen die kennen de verhalen en daar wordt over gecommuniceerd. En mensen die helemaal niks met de Bijbel hebben, is het toch een interessant schip. Omdat je bijna neutraal daar gewoon eens een keer doorheen kan baggeren. Het schip is vanaf volgende week zaterdag open voor bezoekers en zal nog enkele weken in Vlissingen blijven liggen. De meeste eindexamenkandidaten genieten al lang en breed van hun zomervakantie. Maar er is nog een groep die nagelbijtend thuis zit, in afwachting van de examenuitslag. Leerlingen die hun examens hebben verspreid over meerdere tijdvakken of herexamens hebben gedaan. Afgelopen schooljaar hebben leerlingen grotendeels online les gevolgd. Om ze daarin tegemoet te komen is er dit jaar een extra mogelijkheid om examen te doen. Nou, dit jaar hebben we eigenlijk 3 tijdvakken. Dus je mocht, in het eerste tijdvak mocht je examen doen. Lukte dat niet of dacht je dat het niet ging lukken, dan mocht je in het tweede tijdvak mocht je examen doen of herkansen. En nu is het zelfs zo dat als het dan nog niet lukte, hè, je had het in het tweede tijdvak voor de eerste keer examen gedaan, je bent niet geslaagd, dan mag je eventueel nog een derde tijdvak nog een keer proberen. Eloïse is een van de 3 leerlingen uit Fred zijn klas die besloot later examen te doen. Ja, ik heb ervoor gekozen om economie en wiskunde de tweede tijdvak te doen. Zodat ik me eerst op de iets makkelijkere vakken kon focussen. Waardoor ik later, als ik dan moeite had, dan zou ik het bijvoorbeeld ook aan mijn zus kunnen vragen met zou je even kunnen helpen, want ik snap het niet. Waardoor ik meer rust had voor mijn examens. En dat betekent voor Fred langer nakijkwerk. Maar zijn vakantie komt niet in gevaar. Nou, voor mij betekent het gelukkig niks voor de zomervakantie. Maar voor mijn collega's in het noorden van het land die vroeger met vakantie zouden gaan, die lopen kans dat ze eventueel nog een herexamen hebben om na te kijken. Dus die zullen dan iets later met vakantie kunnen gaan. Ondanks het bewogen jaar hebben docenten daar alle begrip voor. De meeste docenten zijn erg begaan met hun leerlingen, dus die hebben zoiets van ja, het is goed dat er een extra mogelijkheid is om examen te doen. Want ook de leerlingen die het afgelopen jaar echt een heel zwaar jaar hebben gehad, onder moeilijke omstandigheden hebben ze de lessen moeten volgen. Ze hebben veel meer zelf moeten doen. Nou, daar zijn ze eigenlijk nog een beetje te jong voor. Dat kunnen ze nog niet allemaal even goed. Niet alle informatie komt goed over. Als ik in de les zit en ik zie een leerling, ik leg iets uit en ik zie dat de leerling het niet helemaal begrijpt. Ja, dat kan ik achter de camera kan ik dat niet zien. Ja, dan mis je toch een stukje uitleg. En dan is het belangrijk dat leerlingen, zeker nu we weer eigenlijk redelijk gewoon naar school kunnen, extra naar school kunnen komen, extra vragen kunnen stellen aan de docent, waardoor ze toch op een goede manier het examen kunnen doen. En nu maar hopen dat al die inspanning geholpen heeft. En zojuist heeft docent Fred het verlossende antwoord kunnen geven aan Eloïse. Ze is namelijk met vlag en wimpel geslaagd. En voor haar kan de vakantie dan ook gaan beginnen. De dag begon nog vrij bewolkt en na een tijdje afwezigheid liet de zon zich ook weer eens zien. Het blijft de komende uren ook droog, tot zeker morgenmiddag, wanneer de regenkans en de kans op een flinke bui toeneemt. En dat gebeurt bij een maximumtemperatuur van 23 graden. En zondag, ja, die doet zijn naam niet echt eer aan. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.